totdat de verlichting van storing vast is uitgeraakt. Wij maken u erop attent dat bij het openen van de bagagevakken er handbagage uit kan vallen. Wilt u voor de uitstap even controleren dat u iets hebt achtergelaten? Wij nemen afscheid van de passagiers die hier uitstappen. Namens Insa Air and Fly Always, hartelijk dank en graag tot ziens. Als Sint Maarten uw eindbestemming is, wensen wij u een prettig verblijf. Reist u verder, dan wensen wij u een goed vervolg van uw reis. Wij verzoeken de passagiers met ons doorvliegen naar Santo Domingo aan boord te blijven gedurende onze stop. We zullen over ongeveer een uurtje weer vertrekken. Ladies and gentlemen, welcome to St. Martin. Please remain seated until the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead bins. Luggage may have shifted during flight and could fall out. Before leaving the aircraft, make sure you have all your belongings. I'd like to say goodbye to the passengers disembarking here. On behalf of Insa Air and Fly Always, thank you for flying with us and we hope to see you again soon. If St. Martin is your final destination, we'd like to wish you a pleasant stay. If you're traveling further, we wish you a pleasant continuation of your journey. We kindly ask the passengers continuing on this flight to Santo Domingo to remain on board during our stop. We will take off again in approximately 1 hour.